zijn nog steeds in Geiranger. En we gaan Joert wat op een planning staan. Maar het is super warm. We gaan de keur in de bergen in. Genoeg eten en drinken mee in de rugzak, dan mag het wel redden. Maar het is prachtig mooi waar. Het is super heet, ja. We maken een klim- en klautertocht van ongeveer 3 kilometer. Zo dacht mij niks natuurlijk. Ik ga mijn conditie wel. Ja, die thuis ook mij, hè? Dus daar mag ik ook een beetje rekening mee houden. Daar beneden is uw camping ergens. Maar die kist je wij net zien. Nou, hoe vind je dit? 3 kilometer zou je heen? Oh ja, het is maar 2,3 kilometer waar we rond gaan. Ja. Maar het is prachtig en mooi waar. We dachten dat we er winnen, maar ik kom nog verder. Dit wordt heest, hè. Tenminste, wat we hier op deze berg gaan, die kennen. Maar what a view. Komt er helemaal een kip voorbij, hè? Dat gaan we redden. Yes. Nou, Nee. als dat al aan het koer bent, dan zullen we wel heel sneu werden. Nou, ik denk dat we waarom rijden een helikopter bij moeten. Want de paardjes zijn wat raar betekenen. Nou, we zijn hier nou daar. Dus kan ik daar mooie drone shots maken. En we rennen even naar de Rhône. Zo zijn we. Dit is een echte boswachter. Die weet je precies het paard. On the edge of the world. Nou, dat is niet op een berg. We zetten de bromreizer in, zodat we vanmiddag de stijl nog even bezien kunnen.
Geiranger is een dorpje dat jet bij de gemeente Stranda. Dit leidt in de provincie Møre-og-Romsdal. Dit leidt onder het Geiranger fjord vanzelf. Dit fjord staat sinds 2005 op de werelderfgoedlijst van UNESCO. Het plak wordt simmers oordiend door 140 tot 180 cruiseschepen en wordt jaarlijks bezocht door zo'n 100.000 bezoekers. Rond de haven vind je verschillende winkeltjes en horecagelegenheden. Na Geiranger begint de RV 63. Dit is de Adelaarsdiek en die gaat naar Trollstigen. Die pakken wij aan zijn nek. Geiranger zelf is net zo groot en het had dan ook maar 300 inwoners, die eigenlijk alleen maar voor het toerisme leven. Daar had er trouwens een prachtige mooie camperplak. Het is midden in het dorp. Het dorp zelf is zeker een beziekwerf, maar je bent er wel samen terug in. Oh ja, dit is de thermacel. Die zoek altijd nog eens een keer uitlezen. Nou ja, ik denk dit is een mooie gelegenheid om mee te broeken. Al ben je nog net zo volle megen trouwens. In Noorwegen wordt het apparaat trouwens een protte verkocht. Dus je in alle winkels lezen. En ja, de jest niks, de roeksteekt niks, hij rekent wat. Nou, jest in ieder geval niks. Ja, dat zei ze correct. We treffen dan correct dit grote cruiseschip in de haven. Wij gaan erop. We pakken een paar mooie bochtige diekjes op wij naar Trollstigen. Let op, er volgt een scherpe bocht. En nou maar hopen dat je er plak is, want het ligt hier aardig druk. Ja, ho, hier. We steken al wat uit met de achterkant, dus dit maakt er al even uit om te zien dat het al even goed gaat. We staan te plak. Je mag die kronkeldiek zien kennen of zo. En dat nemen ze dan de trollen weg. En daar ben we. Trollstigen. Ja. De politie zei dat het goed is. Dus oh ja, toerisme hier, hè. Een drukte van je welste. Misschien zit hier ergens een uitzichtpunt of zo. Dat die bochtjes in kist of zo. Dat weet ik net. Dat show ik wel. Eindje curry. Hier op het einde van dit paadje moest het dik helemaal lezen zien kennen. We kon dan een rug op je doel af.
is mooi maken, zo'n oerstekje. Maar ik hou me het liefst met beide handen vast op zo'n hechten. Nou, dit is wel een rare hecht hier. Hier houden in de bossen, want dan staat dat de meeste ambities stoer. Hè? Ja, je maakt me al beter hoor. Zulke hechten, het zal nooit mijn hobby worden. Nee, het valt al hier boven daar. Maar die hebben we net. Nou, deze keer weer afvinken. Trollstiegen. We stappen heel wat keren in en uit de knauwske op zijn dij. Maar klaar, we moeten erop. En uitzien, want 10% naar beneden. Kun je net tegelijk naast rijden. Het is dan ook het verkeer goed inschatten en goed op de bochten letten, zodat er ook wat bij komt. Zoals je dus. Op het tijd stapje, zodat we mooi bijna wat el kunnen. En dan maar hopen dat er verderop net nog in aankomt. Want dan kun je weer achteruit. Of die horen met achteruit. Maar gelukkig is Jerk weer een inhamke. We hadden dik van onder de schoen, maar nog maar natuurlijk ook bereden. Het is prachtig rijden hier door al die bochtjes. Maar net iedereen heeft gelijk het toek. Zo deze die bloot bijvoorbeeld op een plak staan. Ja, net echt handig.
bent er zo wat, je. Ons was hier Geiranger en de Trollenweg. Ja, prachtig hè. Onhechte trouwens, hè? En zoals ik al zei, dat denk je net echt. Dus ik ga horen een keer op zo'n hechte. Maar in ieder geval, de volgende keer dan rieden we de Atlantische route. En dat is aan de westkust. Dat ben van die hele mooie hege bergen. Nou ja, iedereen die het Noorwegen een beetje kent, die weet dat wel. Dus daar rieden we heen, daar ga ik hele mooie droombeelden maken. Dat wie in deze aflevering wie dat een beetje misleren, omdat ik daar net een filter op hier, dus ze wie eigenlijk een beetje oerbelichten. Maar klaar, van fouten leer je, dus de volgende beelden ben wel goed. Nogmaals, ik dank je voor het zien en doe even een toem heen en ben nog je naar beneden. We gewoon even naar beneden, dat kan, we kennen het. Ik kan gewoon naar beneden weer. Ja? En als dat beltje jongen doet en rol af, en dan doe ik het even niet luid, dus zet gewoon even dat beltje aan nou. Dan weet je ook dat er een nieuwe video is. Ja, want dan krijg je dus een berichtje. Ja. Hey, om de volgende keer, want dan ben we weer op paard. En dan nog steeds in Noorwegen. Hè? Laters.